vorige eeuw, terug in de tijd. Mensen toonden toen nog berouw en ook nog hun speel. Wat bestuur zag woord, want hij de grootste school. Hij wordt een baas wat hij zag, moest maar doen. Ze moesten vroeg trouwen en dat vond bestuur geen werk. Ze mochten niet gewoon voor het altaar, maar achter de kerk. Er worden maar ene in die verrekke school zien werk. Dat wordt niet meneer de bestuur, maar zien de klerk. Ze gingen nooit meer bij je, ze gingen nooit meer naar de kerk. Ze worden goed voor ieder en deden altijd hun werk. Roddel en achterklap lagen op de loer, maar ze worden beter als menig bestuur. Niet vuur aan in de kerk, want dat hoort gewijde grond. Alleen voor de hypocrieten, daarom lopen er heel wat gewijden rond. De oudjes zien al lang boven en zitten heel zeker vooraan. Meneer pastoor is nog nergens te bekennen, want hij moest goed achteraan. Gingen nooit meer bij je, gingen nooit meer naar de kerk. Voor goed voor ieder, en deden altijd hun werk. Roddel en achterklap lagen op de loer, maar ze worden beter als menig pastoor. Gingen nooit meer bij je, gingen nooit meer naar de kerk. Ze worden goed voor ieder, en deden altijd hun werk. Roddel en achterklap lagen op de loer, maar ze worden beter als menig pastoor. Maar ze worden beter